paasvakantie staat er aan te komen. Wij zijn alvast richting strand uitgekomen. Waarom? Wij willen weten, is Knokke Heist klaar voor de paasvakantie? En, god ja, de grote vakantiemaanden die er straks staan aan te komen. Aan wie moeten we zoiets vragen? Aan de schepen van toerisme natuurlijk. Die zit naast mij, Filip Vrieting. Is Knokke Heist er klaar voor de Pasen en de zomer? Goedemiddag, Knokke is meer dan klaar voor, laten we zeggen. U ziet het, we zitten hier al op het terras op het strand, een strandconcessie. We hebben wel nog een flinke jas aangetrokken. Ja, het is nog wel koud, maar ik heb gehoord juist dat het weekend 19 graden wordt. Ik weet niet waar, maar het komt eraan, de zon komt eraan. Dus we zijn inderdaad klaar voor de pasvakantie. Dus de strandconcessies, de badkarhouders hebben er alles aan gedaan om per 15 maart... Hun standconcessie op te zetten. U ziet het, we zijn er klaar voor. Overmorgen is pasvakantie en dan 14 dagen vol een bak. En ik hoop inderdaad dat de zon van de partij is. Strandbaars, daar wil ik toch nog even over hebben. Dat is verdraaid toch altijd de hele karwei, hè? Ja, strandbaars is een hele karwei. Ik noem eigenlijk de strandbaars het visitekaartje van Knokke Heist. Die zijn intussen heel wat geëvolueerd, groter geworden, ook mooier geworden. Ook dankzij mijn voorganger Anthony Wittesal en zijn team. Dus we moeten dat koesteren. We wensen hen veel succes toe, veel werk en veel volk. Een heet hangijzer, dat zal waarschijnlijk altijd zo blijven. Dat zijn de lunches, de diners op de strandbaars, hè, die in het buitenland schering en inslag zijn en hier niet. Er zijn inderdaad twee hete hangijzers, laten we zeggen. Eerst en vooral muziek. Daar is er een uitbreiding van de muziekuren afgesproken in het college, zodat ook van openingsuren tot 8 uur. Vroeger was dat van 12 tot 6 tot 7. Nu is dat eigenlijk de openingstijd. En twee, inderdaad, de lunches. We moeten ook de restaurants... we hebben er veel, we hebben er goede in Knokke Heist. We moeten die ook ondersteunen en zodat er een verdeling is. Wat mag, wat kan in de strandconcessies en wat kan niet. En ook dat is inderdaad, dat ligt vast, dat is vast in een lastenboek. Dat wordt onderscheiden. Ik heb ook een paar vergaderingen gehad met de mensen van de badkarhouders, met de vertegenwoordiging van de badkarhouders. En ik denk dat alles vlot gaat verlopen. Heb jij als nieuwbakken schepen van toerisme nog andere accenten gelegd qua toerisme? Ja, het komt, laat ons zeggen. Mijn persoonlijke ambitie is toch het bedrijfstoerisme of het congrestoerisme activeren of heractiveren. Dat is niet evident, maar de hoteliers zijn ook vragende partij om ook, laten we zeggen, buiten het seizoen toch volk aan te trekken. En daar ligt een enorme markt in het bedrijfstoerisme. De directies van bedrijven die een event organiseren en zo verder. Dus daar hebben we de plaats voor, we hebben de middelen voor, we hebben de events ervoor en we hebben de hotels ervoor. Ik heb ook begrepen dat jouw voorganger voortdurend Knokke Heist promoten, ook in alle mogelijke buitenlanden. Ja. Om het zo te noemen, de buitenlanden, ja. Ja, ik vraag niet liever. We hebben in ieder geval al een eerste afspraak met Luxemburg gepland eind juni, 26 juni, met de Luxemburgfeest, dat ligt vast. Als er vragen zijn vanuit het buitenland, ga ik er met plezier naartoe. Dus ook naar bedrijven. Stel inderdaad dat er een vraag is van bedrijven om naar hier te gaan. Dat heeft dan een link met lokale economie. Ik ga erop in ook. Ze willen naar hier komen en ze hebben wat toelichting nodig, wat de mogelijkheden zijn. Allemaal mogelijk, we gaan er allemaal op in. Hebben we ook niet het probleem soms, paasweekend, volle zomer, massa's hier naartoe, vol is vol? Vol is vol. Ik zou zeggen, mijn voorganger Anthony Wittes al zei, less is more. Dus we moeten het juiste publiek hebben, we moeten het correcte publiek hebben. En daar gaan we voor. En daarop zijn ook alle toeristische activiteiten, initiatieven geënt. Ik wil, by the way, van gelegenheid gebruik maken om de Ellen Fashion Week. Dus Elle en Marie-Claire even in de kijker te zetten. Want dat is juist buiten de vakantieperiodes op 26 april tot 5 mei. Vorig jaar is dat voor de eerste keer... georganiseerd. Misschien was u erbij of heb je er nog van gehoord, maar in ieder geval alle vele modewinkels en retailers van Knokke Heist nemen daaraan deel. En dat wordt nu uniek. Dus met een begin-event, met een slot-event, met tussentijdse brunches en zo verder. Dus allen daarheen tussen 26 april en 5 mei. Dat wil ik toch een keer accentueren. Dat is duidelijk gebeurd dan. Degenen die niet louter voor de zon komen, hebben ook nog alternatieven, denk ik dan. Hè? Ja, heel wat. Dus er zijn beurzen... Antique City enzovoort, die jaarlijks terugkomen. Maar we hebben er een nieuwe
laten we zeggen, tool bij of een nieuwe incentive bij. Dat is de bowling, de indoor bowling. Hè. Voor als het nu echt regent, maar dat zal niet voorkomen. Maar stel dat het regent, dan kan iedereen daar naartoe. Juist. Klaar voor het nieuwe seizoen, dat hebben we bij het begin gezegd. Het is duidelijk geworden, hè? Je hebt het goed toegelicht. Voilà, en nu wachten op de zon, maar ik heb daar geen enkel twijfel aan dat die komt. Is het jou opgevallen dat de zon warempel nu gaan schijnen is? Dat kan geen toeval zijn. Dat kan geen toeval zijn. Inderdaad, dat kan geen toeval zijn. Knokkenheis is klaar voor het paasweekend. Iedereen is er klaar voor, zo is duidelijk. Zoveel is duidelijk. Ja, kom maar deze kant uit.